40, status 2 is ontvangen, over, dankjewel. Heerlijk. Goedendag. Ik heb ANWB gebeld, want mijn wagen is, rijdt niet meer. En heb hem even beter geparkeerd, dat de mensen door kunnen. Dat is vervelend, ja. Ja, ik heb wel even gebeld, maar het lijkt dat er niemand komt. Nou, heb je het goede nummer gedraaid? Want ik krijg namelijk de meldingen van u. Oh, ja, normaal wel. Daarom ben ik hier even gekomen, omdat ik de meldingen krijg. Wat zei u? Ik kreeg jouw GPS-meldingen. Oh, ik heb wel gewoon naar ANWB gestuurd. Oké. Okay. Dat is vervelend. Tegen de ANWB te bellen. Krijg je de politie op je stok. Kunt u misschien even in de potto van de ANWB roepen? Oh, een spin. Is het de blauwe auto? Wat blieft meneer? Is het de blauwe auto die kapot is? Ja, deze is kapot. Oké, ik zal eens even kijken of ik de ANWB bedankt. Pakken krijg. Nou, als de ANWB zo hier is, dan kan je hem even naar laten kijken. Dat lijkt me. En kan ik ook eens kijken naar het pinker vloeistof? Wat voor vloeistof? Pinker vloeistof. Pinker. Wat is pinker vloeistof? Dat is de ruitenwissel vloeistof. Aanwijzer. Dat is hetzelfde als ruitenwisservloeistof. Oh, dat is ruitenwisservloeistof. Ja, dan kan die ook gelijk naar kijken. Oké, oké. De lokale man is ja. Heb je de verstand van collega? Nee, ik doe mazzel. Ik wou zeggen, ik heb nooit geweten. Ik heb nooit geweten dat je het verstand van had. Kun je trouwens even een berichtje doen richting de AWB, want ik mijn telefoon niet doet raar. Au. Au, ik zie dat er geen AWB meer is. Oei, dan kan ik veilig niets meer doen. Ik heb geen... Volgens mij, als je op de bestuurdersstoel gaat zitten en slash repareert die, volgens mij krijg je hem dan nog wel aan de praat. Wat blieft? Als u in de auto plaatsneemt en dan slash repareer intypt. Ja. Misschien dat hij dan nog aan wil slaan. Zet eens proberen. Volgens mij werkt het namelijk alleen als er geen ANWB in dienst is. Als ik dat doe, bij mij komt erop, je kan niet iets repareren wat niet kapot is. Ja, dat komt er bij mij ook op. Oh, no. Dan zou ik moeten kunnen rijden nu. Ik kan niet meer rijden. Nou, mag ik eens proberen? Ja, doe maar. Nee, die rijdt niet meer. Ik weet ook wel waarom. Ja, benzine is op. Ja, moet je even naar je benzine mee te kijken. Huh? Er zit geen druppel meer in. Ja, je hebt hem helemaal droog gereden. Dat wordt ik, ik heb hem 2 minuten geleden nog volgetankt. Nou, lekker dan. Ja, mijn netvlies is stuk. Heb je niet in de kofferbak geflikkerd in plaats van een gaatje? Wat blieft? Heb je niet in de kofferbak gedaan? In plaats van in de benzinetank? Heb je de kofferbak volgeting? Ja, ja. Ja, dat bedoel ik eigenlijk. Doe de achterklepjes open als je wilt. Moet je eens even kijken of daar benzine ligt. What the fuck?
Ik ben zo terug, die gaan we even oplossen, moment. En niet in de achterklep. Nee, dat gaat helemaal goed komen. Er zit al genoeg in. Hij was echt leeg. Ja, helemaal geen spat zit er meer in. In mijn jerrycan ook niet meer trouwens. OC, de 4145 is aanrijdend naar die melding explosie. En lukt het? Ja, vernomen, succes. Als het goed is, kun je nou ver genoeg rijden om te kunnen tanken? Oké, en moet ik daarvoor iets betalen of? Nee hoor, deze is van de zaak. Oké, bedankt. Dan ga ik nu naar het tankstation. Ja, graag gedaan. Ik zou het doen. Ja, dank u. Gaat hij nou zijn kofferbak open? Ja, ik heb zijn kofferbak open gedaan. Dat ik kom, kijken of hij daar de benzine in had geflikkerd. Nee, maar hij staat nog steeds open op mijn netvlies. Ja. Hij doet het niet dicht, hij rijdt altijd open op kofferbak. Meneer? Goeiedag, ja. Ja. We hebben bij Jerrycan en bij mijn clever leuk karakter af geweest. Oh, nou, dat is niet zo leuk. Ah, jawel hè. Waar heb je mee gestopt op? Ah, ik ben achter benzine geweest met mijn auto. Ja. Je bent achter de benzine geweest. Ja. Nou, waar zijn de benzine? Niet veel, want benzine kan niet praten, maar waar is die met zijn blauwe auto? Ah, je komt hem net tegen, hij rijdt nu naar de... Ja, hij rijdt naar die kant op. Ah, dus hij kon wel rijden. Nou ja, we hebben hem net even iets weggegooid. Want mijn collega die is even zo vriendelijk geweest om even een jerrycan te pakken. Wat heb je gedaan? Met de stofzuiger de naftijd heeft de kofferbak gehaald. Nee. Hij is gewoon met deze bus even naar de benzinepomp gereden. Ik ben mijn jerrycan gaan halen en dan gevuld. Dus nu heb ik die gevuld voor niks. Nee, niet helemaal voor niks. Nou, je kunt hem bewaren, hè. Je weet maar nooit wanneer die van pas komt. Precies. Oké. Okay. Stel, je staat helemaal in Sandy of Polito. Oké, dan is alles goed, maar ik heb wel één probleem. Oh, wat dan? Ik heb geen vervoer. Je hebt geen vervoer? Ja. Waar zijn je vrienden dan? Die zijn weggegaan. Oh, dan moet je even bellen. Dat iemand je even kon pikken. Heb ik al gedaan, maar ze komen niet. Oké, nou ja, dan kan ik er ook niet zo doen. Dan moet je even taxi bellen. Oké. Ik zal wel te voet gaan, ze is goed. Oh ja, dan komt je vriend alweer. Oké. Ja, maar kijk, hij rijdt door. Ik heb het hem ook al gezegd. Ah nee, wacht, ik kan instappen. Yo. Yo. Meneer, kijk, hij is weer weg. Fijne vrienden heb jij. Ja, daar kan ik ook niks aan doen. Hij wacht op je. Ik zou snel rennen. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. De 4126 heeft eenmaal staande houding. Dat is van over. Hallo. Goedendag, heer. Goedemiddag. Vast wel een idee waarom ik u even aan de kant zet. Ik denk dat ik door het rood ben gereden. Dat heb ik niet geconstateerd. Wat ik wel geconstateerd heb is dat je een beetje gebruik maakt van de stoep met de auto. Oei. Ja. Ja. Oh ja, sorry. Ja, dat kan al wel eens verkeerd uitpakken als er iemand loopt. Ja, ik weet het, als daar voetgangers lopen, ja. Precies. Ja. Nou, voor het rode licht krijgt je gewoon een waarschuwing. Ik heb dat niet kunnen constateren, maar u krijgt wel een grote bekeuring voor het rijden op de stoep. Ja, oké. Okay. Die mag mijn collega u gaan uitschrijven. Ja. Dat zal ik gaan doen. Hebt u voor mij je ID-kaart?
Ja, zeker. Doe je rijbewijs ook maar gelijk als kan. Hebt u het? Ja, klopt. Normaal moet u zal het hebben. Hallo meneer. Ja? Mag ik erbij staan? Nee. Ik ken hem. Ja, heel even wachten, we zijn heel even bezig en dan mag u daarna weer met uw vriend op pad. Oké. 41-21 voor OC. Oké, bericht. Ik ga status 8. Nog een hele fijne dienst verder en was weer gezellig. Hebt u het rijbewijs aan ID-kaart? Status ontvangen, dankjewel. Fijne dag. De 07 ja, voor de OC. 07, okay. Bericht. Die schotenmelding, weet u daarvan? Ik weet daar nergens niks van. Ik ben bezig met staanhouding over. OC, kom eens uit voor de 23. 23, geen bericht. Ja, iemand die staat op het terrein van het politiebureau. Ik heb hem verwezen om het terrein te verlaten. Maar hij heeft het terrein te verlaten. Goed. Ja, merci. Is die persoon wel aanspreekbaar? Ik ga even testen. Hij zit. Want die hebben we inderdaad al eerder aangesproken, maar we kregen geen gehoor. Alsjeblieft, ja, als je die binnen een week betaalt, dan is alles weer afgedaan. Oké, ik ga dat hier meteen betalen. Oké. Ja, bedankt. Super. Oké, top. Fijne dag. Fijne dag. En bedankt voor de samenwerking. Alsjeblieft. Hier heb je rijbewijs en ID terug. Ja, dank u wel. Dank u wel. Alsjeblieft. Ja. Fijne dag. Ik ga eventjes naar de ongeluk toe. Ik ga even kijken. Joep. Wij zijn nog even bij. Ja, vernomen. 26 gaat jouw kant op. Gaan we weer samen voor play? Kun je even locatie sturen? Goeiedag politie, wat is er gebeurd? Ik heb deze man van achteren gekraakt. Je moet even springen, collega. Jo. Waar bent u geraakt? Ja, hij is zojuist aangereden op de motor door deze automobilist. Zijn motor ligt daar verderop. En hij is wel aanspreekbaar, deze persoon, alleen... Oké, is de ambu ingelicht? Ja, ik heb even hier de porter bij de ambulance heb ik even ingelicht of ze kunnen komen. Oké, ga ik even een hekje zetten, want mensen kunnen er nog langs. Ja, daarom. Meneer, mag even doorgaan met je auto. Ja, de ambulance komt eraan. Kijk, daar is de ambulance. Dat meen je niet. Ja, hij ligt hier waar ik sta. Ja, dan komt dat wel goed. Ik heb nog een melding. Oh, tuurlijk. Alles gaat dan weer mis hier. Ik stuur die melding. Oh, oké. Ik dacht al. Zo, kijk eens. Hey, dank je. Ja, dan voor losse politie te snel verder af. Dan ga ik even snel reel op, jongens. Oké. Okay. Blijf staan tot ik terug ben. Ja, ik blijf hier maar staan. Oké, top. Ik ga even naar de motor kijken, kijken of dat hij het nog doet. Ja. Ja, hij was even veel dichterbij dan een seconde daarvoor. Lijkt net alsof hij terug ging. Ja, oké, okay, ja, ja, ja. Ja, ik weet niet hoe het met de motorrijder is. Gaat het al wat beter met u? Of, oh ja, dat is wel goed. Of heeft hij ergens pijn? Nee, niet echt. Nee, niet echt. Ook niet last van uw nek of... Nee.
Misschien nog een beetje verlamd van de klap. Ja, het is afgesloten, gek. Jongen, jongen. Wat een zolderij hier zo, hé. Ja. Even één zak om me opviel. Er zit geen kentekenplaat op jouw motor. Ik denk dat die de afgesprogal dan misschien... Ja, die had hij waarschijnlijk net nog wel toen die nog voorbij me redde. Ja? Ja. Zat hij er net wel op voor die aanrijding of niet? Weet ik eigenlijk niet. Nou, ik ook niet meer. Ik zag je wel langs rijden, maar... Dan kan je wel even adviseren, straks even langs de RDW te rijden om te even controleren of dat hij er iets mee kan doen. Ja. Nou, wat mij betreft mag je je weg weer gaan vervolgen. Ik zie dat het verder allemaal wel meevalt qua letsel. Dat lukt, denk ik al. Ja. Dank u wel. Graag gedaan en een veilige rit. Dank u. Bestuurder, is verder ook alles goed met u? Ja, ik ga de ambulance van. Ja, bij mij wel. Wel een beetje geschrokken, maar... Ja, dat begrijp ik. Het bestaat valt mee. Ja, inderdaad. De motor die werkt ook nog prima. Ja, mijn auto heeft ook geen schade, dus... Oh, dat is helemaal mooi. Ja. Goed, dan... als je zich weer goed voelt, mag je zich lekker weer weg gaan volgen. Ja, ik ben wel in staat om weer te rijden. Ja, hartstikke mooi. Dan wens ik u weer veiliger in. Hallo meneer Rent. Een hele goede dag Fred, wat kan ik voor doen jongen? Hey, goeiedag, hey, hier hebben we een ongelukje. En nou is de schuldvraag voor... dan moet u even uit gaan zoeken wie de schuldvraag is. Dus... Ik heb al gezegd dat ze de politie moesten bellen. Dus. Ja, dat is helemaal goed. Ik ga even een collega bellen. Yo, Steve, kom eens uit voor de 26. Ja, geef recht. Kun je even meehelpen te plaatsen bij een ongeluk, hoor? Geef locatie maar, hoor. Ja, we moeten even uit gaan zoeken wat er hier gebeurd is. Fred, is er een ambu nodig? Of is het alleen materiële schade? Ja, ik denk dat materiële schade is alleen, maar het is alleen even wie dat de schuldvraag heeft meer en even het verhaal eruit haalt. Oké, okay. Wie van de twee is de taxichauffeur? Ik, met tattoos. Goed, kunt u mij vertellen, mag u even met me meekomen, wil ik even uw verhaal aanhoren? Ja, is goed. Hij heeft flinke schade zie ik hier aan de linkerkant. Ja, vooral de voorkant. Ja, wat is er gebeurd? Nou, ik rijd terug vanaf de autodealer naar de stad. Ik kon dus vanaf die kant aanrijden. Ik voeg hem hier zo in om naar links te gaan. Rechts. Ja. En vervolgens komt een man met de Audi. Die komt met hoge snelheid de bocht door. En toen zijn we volledig frontaal tegen elkaar opgeklapt. Oké, okay, dat ik kon voor de rest ook geen kant op. Ja, heb je even een ID van mij? Ja, die heb ik. Zou ik die even ter inzage mogen inzien alsjeblieft? Ja, yes, alsjeblieft. Ja, door een bos. Oké, okay, thanks. Ik geef eventjes het andere vrouw aan horen, hè? Ja, is prima. Oké, okay, ja. Ik ga het even naar mijn collega. Collega. Ja? Heb je aan hem gevraagd of hij geen letsel heeft ofzo? Dat hij ergens pijn heeft? Nee, dat is verder in orde. Oké, okay, gelukkig. Met hem is ook alles in orde. Oké, je hebt het verhaal van deze meneer aangehoord? Nee, ga ik nu even doen. Ja. Kunt u mij precies vertellen wat er is gebeurd, meneer? Niet helemaal precies, maar wel wat ik me kan herinneren. Ik kwam uit de bocht. Ja. En ik denk dat ik een beetje te veel uitweek, waardoor ik de meneer een tikje gaf en dat is... best wel uitgelopen tot een grote klap. Dat ja, denk ik, maar ik zou het niet durven te zeggen. Precies. Oké. Okay. Maar ik ga je... Ja? Mag ik even je ID zien, jouw rijbewijs? Staat dus 1. 18 staat 1, is het van over. 17. Nee, ik ben 18. Zou jij even bij die andere even willen checken op zijn rijbewijs en zo?
Dat heb ik al gedaan. Oké, top. Ja, ik zie dat bij deze ook alles in orde is. Ik heb auto, vrachtwagen en motor. Oké, dat is wel fijn. Is er nog wat belangrijks gaande? Ik geef me weer terug als... wij zijn even te plaatsen bij een verkeersongeval. Dank u wel. Eerst van hebben. Ja, u wilt echt geen ambu erbij hebben of zo? Of voor de zekerheid? Nee, ik voel niks. En anders ga ik denk ik wel naar het ziekenhuis toe. Maar ik heb op dit moment... Ja, die auto heeft goede stoelen, dus... Ja. Die hebben de klap wel een beetje kunnen opvangen, gelukkig. Oké. Okay. Hey, collega. Yo. Ben jij voor de zekerheid even een ambu? Want het is best wel een aardige klap geweest. Ik laat even de VOA komen. Ja, dat is goed. Dan regel ik even de ambu voor de zekerheid. 41-18, kom eens uit voor de 41-16. Ja, ik ga hoor. Toch even de ambu bellen voor de zekerheid. Geen bericht. Ben jij beschikbaar om als VOA ter plaatse te komen? Yes, onderweg. Check. Ik stuur de locatie nu naar je door. Yo. Hallo. Hey, vet. Hey, hou op. Oké, de situatie is zo. Ik heb gehoord dat de taxichauffeur hier wou afslaan voor linksaf. Invoegstrook. Ja. Dat de Audi-bestuurder van... deze kant hier de bocht om kwam, maar is iets te ver uitgeschoten waardoor ze elkaar hebben geraakt. Ja. Ik heb de VOA ingelicht, die komt even ter plaatse om te kijken of er sporen zijn. Blijf even rustig. Ja. Om het verhaal te bevestigen en dan... Als je misselijk voelt, kijken we. Maar George van de sporen hier is hard gegaan. Ja, inderdaad. Ja. Maar ook aan de taxi, die zien de flinke schade links voor bij de koplamp. Ja, klopt daar. De VOA die is onderweg, daar heb je hem. Ja. Ik zie hem, die gaan even onderzoeken. Goeiedag. Goedendag meneer, gaat alles goed met u? Goedendag. De taxibestuurder gaf aan hier bij de linker invoegstrook links af te willen gaan slaan. Ja, ik heb de ambu even gebeld. Daarbij kwam deze Audi, die kwam hier van links en die wou naar rechts, alleen die is iets ver doorgeschoven en die raakte de meneer die hier voor de linker invoegstrook stond. Yes. Ja, dat is een aardige klap geweest. Ja, zeker. Zoals de voorraad ligt er nog bij uit ook nog. Ja. Ja. Zou die voor mij even de motorkap kunnen openen alsjeblieft? Ja, dat kan. Ja, ik hoor de ambulance aan. Goedenavond, 4134 meldt zich in dienst over. Ja, dat is van open. 4134 in dienst. Nou, ik hoor de ambu al aankomen, gelukkig. Ja, dat is beter. Ik zie hem al, ja. Ja, top. Zo. Ja, voor de zekerheid even naar laten kijken. Ik weet het maar nooit. Goeiedag. Goeiedag. Hey, wilt u even naar die persoon voor de zekerheid even kijken of die geen letsel heeft? En ook even naar die taxichauffeur daar, ook, want die heeft de beste klappen ontvangen. Ja. Yeah. Dus even kijken of die geen nekletsel heeft of wat dan ook. Dus dat zo even, ja, dat is goed. Goeiedag meneer. Goeiedag. Goeiedag, ik ben Raymond van de ambulance dienst in Haarlem. Nou meneer. Kunt u mij vertellen wat er gebeurd is? De ambulance komt zo naar u toe, die gaat even kijken of hij geen schelet zo heeft. Ja, even wachten. U heeft geen pijn in uw nek of zo, of u voelt, Nee, mijn nek niet. Maar mijn knie begint nu als dit is met pijn te doen. Misschien dat hij tegen zijn knie is geklapt. Ik denk dat het wel afdoen. Oké, dat is volgens mij mijn oor. Oké. Wat vroeg u? Goeiedag meneer, ik ben Raymond van de ambulance dienst Kennemerland. Ja. Kunt u mij vertellen wat er gebeurd is? Ja, ik ben even kijken. Ik nam hier de bocht. Nog iets, maar... Ja, ik ben iets te ver uitgeweken. Waardoor ik een taxichauffeur raakte. Oké, nou ja, dat kan gebeuren natuurlijk. Heeft u klachten? Op dit moment niet. Misschien... Okay. Ik ga u even onderzoeken. Is goed. Oké.
Helemaal goed. Nou, u ziet er verder. U hebt nergens pijn of zo, niet duizelig. Ik zo terug. Dus denk ik ook niet in materiële schade, gelukkig. Maar, ja, nou ja, daar zijn we altijd blij bij zijn. Hé, hey, meneer, moet je goed luisteren. Als u binnen 48 uur toch klachten krijgt, dan wil ik dat u met uw doktersdienst belt. En als het nou nog erger wordt, zeg maar, als u echt tintelingen krijgt en een duizelig gezicht, troebel zicht, dan mag u gewoon 112 bellen. Oké. Okay. Dus wilt u nog wat? Nou ja, u heeft geen klachten, dus ik ga u ook niks voor de pijn geven, dat is onzin. Dan handel ik u weer over aan de politie. Maar vergeet niet, als u dat hebt, even terugbellen. Nee, dat zal ik niet vergeten, nee. Oké, okay. Nou dan wens ik u nog ondanks de omstandigheden een fijne middag. Dank u wel, van hetzelfde. Goeiedag. Goeiedag. U hebt een aanrijding gehad, zie ik. Ja, dat heb ik zeker. Je houdt dat heel goed voor elkaar. Ja. Heeft u klachten? Ja. Nou, ik heb nog steeds iets meer last van mijn knie te krijgen. Ja, wat pijn. Ja, het voelt niet helemaal lekker. Nou, doen we het sigaretje even weg, hè? Ja, want dat is hartstikke slecht voor u. Wilt u mee naar het ziekenhuis voor controle? Of zal ik u hier ter plekke behandelen? Nee. Repareren, dan doet hij het weer als het goed is. Gewoon even repareren. Ja, gewoon uitstappen. Even repareren. Zo'n % brandstof erin als het goed is. Ja, het ziet er inderdaad wat dikjes uit, wat rood. Ja. Maar dat kan natuurlijk gebeuren naar een klap. Normaal gesproken zou ik u even behandelen, maar helaas zag ik net dat de voorraad in mijn auto schaamteloos leeg is. Dus ik kom eigenlijk uit een andere stad, dus ik ging met alle haast weg, zeg maar. Dus ja, ik kan twee dingen doen. Ik kan u gewoon het advies geven of ik kan u meenemen. Ik ga maar zeker terugvliegen langs de huisarts en dan... Ja, u bent ook altijd even welkom bij het ziekenhuis, hè? Ja, dat weet ik. Dus, nou, dan wilt u wel wat voor de pijn? 41-34 is hier staan zijn al. Maak even met mijn pijnstilletje uit de auto pakken en dan kom ik zo binnen. Ja, met is. Dat zou ik een kwalijk taak wel zelf gehad, maar... Ja. Ze zijn haast druk. Want ik heb melding naar melding komt er binnen. Sterf, zet die lichten van die Vito uit, nu beuk die klep. Ja, voor mij niet. Zo. En dan denk ik dat ze, dat zo weer goed is en dan kunnen ze weer rijden, in ieder geval. Ja, daarom. Ja. Nee, dat is goed. Goeiedag. Zo, meneer, even kijken, ik doe het even hand van me. Zijn jullie al klaar met onderzoek of niet? Hé, hey, collega, ik ga verder naar mijn dienst. Ik denk dat we hulp hier niet meer nodig. Ik ben in afwachting van de VOA. Agent 600. Agent. Ja. Die is bezig met onderzoek. Mag maximaal 3 ja? Er crasht daar nog iemand net, zie ik. Daar. Echt klachten hebt, oh, die komt hier nu net toe. Kijk. Wacht, gaat u nou meneer, u kan even staan blijven. Jongen. Kan, nonne. Gaat het, meneer? Ja, gaat wel. Ja? Kunt u even uitstappen? Ja, die auto doet het nog. Nee, ik wil even je rijn kentekenbewijs. Okay. Ja, dat is een car dealer, is testrit meneer. Ik ben van de car dealer. Nou, volgens mij doet je daar niet mee. Meneer is car dealer auto. Deze mensen waren een testrit, maar dus ja, ik heb car dealer man. Meneer, mag ik even twee rijbewijs? Ongevallen op één plek, jeetje. Wat? Uw rijbewijs. Nou, die komt niet meer weg hoor. Jawel, de AMB is in de buurt, zie ik. Nou, die is druk. Ja, we moeten nog schieten. Even kijken naar de motor, wat er mis is. Eens even kijken. Oh, wat een ellende. Ja, die zijn die. Ja, ja. Oh jee, de AMB moet er langs. AMB, Het is niet anders. Zo, even kijken. Het probleem is, deze mensen kunnen echt niet... Wat doe jij nou? We zijn al vrees bezig, want ik... Maar mag ik u rijbewijs hebben, meneer? Ah ja, collega, ik ga wel verder met dienst. Nee. Ja, helemaal prima. Ja, Jesse de Vries? Ja, dat ben ik. Ah, Vries! Ah!
zal een noodreparatie doen. Nou, het staat niet op jouw naam. Dat die netjes weer uit. Nee, dan, want, zoals hij net zegt, heb ik afgesproken met de politie. CCD proef in. Nee, juist. Maar die loopt, ja, er stond hier in één keer allemaal auto's stil, die had ik niet gezien. Ja, we staan er met lampen aan, hè. Ja, maar kijk wat de F4er er staat, joh, dat zie ik toch niet. Ja, maar als hun wachten vooruit, moet u ook wachten vooruit. Ja, maar ik zou een stop liggen, want er staat een dikke file, zonder een keer een vrachtauto in de neus. Ja, dan ga ik me in de file aansluiten, lijkt me logisch op zich. Nee. De 4117 is weer op status 1. Nou ja, ik kan het proberen. ANB? Onderzoekerslui, jullie kunnen afstellen. Even kijken, oké. Er wordt wel betaald, hè, meneer? Nee, ik kan hem maken. Zo. Nee, sowieso rijden en wordt moeilijk. Jongen, ik heb technische handjes, ik kan dat. Ik, hij ziet er wel een beetje totaal los uit. Ja, die achterklep die moet even vastgebouwd worden. Kijk. Zo, het slaat erop. Mijn beurt om te rijden! De volgende keer rustig aan. Ja. Hey, meneer achter het stuur, twee handen aan, stuur je handjes staan omhoog. Wat? Ik kan rijden zonder handen. Rijden! Ja, deze mensen kunnen echt niet rijden. Man, dus, rijden! Hebben ze hebben auto gestolen. Nou, ja. Ah, dat was de follow-up deur. Hebben ze hebben de auto. Ja, dat. Die ligt eruit. Hé, hey, ANWB, heb je straks ook nog een nieuwe deur achterin liggen? Toevallig wel. Nieuwe taxi? Ik speciaal voor de politie al achter in de bus hangen. Niet? Ja. Ja, juist. Kunt u mij even naar CCD brengen? Ja, dat kan. Ja, als je Jurgen in dienst hebt, moet er wel, hè. Ja, dat heb je, ja. Politie is je grootste vriend met reparatie. Is die auto nu bij Cardinal? Want ik weet niet. Wat? Nee, ik praat even via de porto. Oh. En wacht, even hier. Nou, dankjewel. Is je ook alweer klaar? Ja. Even die deur even erin hangen van de. Nou, ja. Nou, een fijne avond nog. Hang jij die deur? Ja, ook veilige kilometers. Dank u wel. We gaan deze kant hoor. Ik wil eigenlijk ook een door hoor. Kijk eens, Barbara terug. Mag je dat weer hebben? Ja hoor. Ja, maakt niet uit. Fijne avond. Yo, fijne avond jongens. Yo, fijne avond. Bedankt hè. Yo, graag gedaan hè.